Globalisering heeft heel erg veel invloed op allerlei verschillende gebieden. Waar we er eerst, zeg maar, vooral hebben gekeken naar de culturele aspecten, gaan we nu meer kijken naar de economische aspecten van globalisering. En als je naar globalisering kijkt op economisch niveau, dan heeft dat natuurlijk al heel snel te maken met het gedrag van bedrijven, het gedrag van multinationals. Om dat te kunnen begrijpen zijn er een aantal dingen die je moet kunnen verklaren. Bijvoorbeeld de World Trade Organization, wat voor rol speelt die in globalisering? Handelsbelemmeringen, hoe komt het dat landen het elkaar zo moeilijk maken om bepaalde producten te importeren of te exporteren? Vrijhandel, wat doet dat met globalisering? Foreign direct investment, wat zijn dat en waarom investeren bedrijven in het buitenland? Ruilvoetverslechtering hoort daar ook bij. Dan heb je het weer over de uitwisseling tussen goederen. Productieketen, samen met de nieuwe internationale arbeidsverdeling, hetgeen dat weergeeft waar welk product wordt gemaakt. En als laatste natuurlijk kapitaalstromen, want we hebben het immers over economie. Waar gaat nou het geld naartoe? We gaan eens kijken naar de World Trade Organization. Je moet je voorstellen, dit is niet een onderdeel van een bepaald land. In de World Trade Organization heb je eigenlijk een samenwerking tussen heel veel verschillende landen op het gebied van regelgeving, op afspraken die gemaakt zijn om handel tussen landen te bevorderen. En wat men natuurlijk wil, is dat landen goed kunnen handelen, goed kunnen samenwerken, om op die manier een bijdrage te kunnen leveren aan internationaal handelsnetwerk. Als je naar het kaartje kijkt, zie je dat eigenlijk een meerderheid van de landen ter wereld lid is van die World Trade Organization. En Nederland was lid en is sinds dat Nederland natuurlijk onderdeel is geworden van de Europese Unie en zijn voorlopers vanuit de Europese Unie aanwezig. Dus de Europese Unie doet het samen. Je ziet dat er een aantal landen in Afrika zijn die waarnemend lid zijn. Dat wil zeggen dat ze bijvoorbeeld lid zijn, maar vanwege oorlog op een andere manier samenwerken. Er zijn natuurlijk ook nog landen die geen lid zijn, maar dat zijn er maar heel erg weinig. Klaarblijkelijk hebben die landen niets van doen met de internationale wereldhandel. Want dat is dan natuurlijk hetgene waar het hier om gaat. Kennelijk spelen die geen rol op dat gebied. Noord-Korea is zo'n voorbeeld. En je kunt het wel heel duidelijk zien. Wereldhandel is van belang voor globalisering. Want als je het hebt over economische groei, dan is het natuurlijk belangrijk dat je, denk heel even aan de interactietheorie, met landen producten kunt uitwisselen die je zelf niet hebt. In sommige gevallen willen landen dat niet. En dat is dan raar, zou je denken, van je wilt toch graag samenwerken, maar toch is dat niet zo. Bij handelsbelemmeringen, daar draait het om bijvoorbeeld importheffingen. Misschien hebben jullie dat meegekregen. Maar de Europese Unie gaat importheffingen vragen aan Chinese autofabrikanten, omdat die hun producten, hun auto's, te goedkoop op de Europese markt aanbieden. Dan denk je, maar dat is toch mooi voor de consument? Ja, voor ons is dat heel fijn. Maar voor de Europese autofabrikanten is het een ramp, want die kunnen namelijk die auto's nooit zo goedkoop aanbieden als de Chinezen dat kunnen. Nou, wat ze dan dus doen, de Europese Unie, die zegt, oké, wij gaan importheffingen toepassen. Dat betekent dat die Chinese auto's veel duurder worden. En daarmee vinden zij, hebben de Europese fabrikanten meer mogelijkheid en meer ruimte om hun eigen product te verkopen. Je kunt je afvragen of dat wenselijk is. Want we hebben toch altijd gezegd van we willen concurrentie bevorderen. Want concurrentie zorgt voor lagere prijzen en betere producten. Maar je ziet nu al direct wat het resultaat is.
In Duitsland verwacht de Volkswagen Audi groep 30.000 banen te moeten schrappen vanwege het probleem dat ze geen goedkope voertuigen meer kunnen leveren. Er wordt niks verkocht, want ze zijn te duur. Productiekosten zijn te hoog, arbeidskosten zijn te hoog. Ja, goh, als je alles nog in Europa maakt. Handelsbelemmeringen dus. Andersom kun je het natuurlijk ook zeg maar op een andere manier bekijken. He, supranationaal, dan heb je het over binnen de Europese Unie. Zelfs binnen de Europese Unie zeggen we bijvoorbeeld milieuzones. Hebben we discussies over maat en afweging, afmetingen van voertuigen, van vrachtwagens. Systemen die elkaar niet accepteren, digitaliseringssystemen. Vergunningen voor vervoer, dat is in elk land anders geregeld. En dat zijn allemaal barrières, allemaal problemen die ervoor zorgen dat op dat moment die ontwikkeling niet snel kan gaan. En dit is een top 10 waarbij ze een aantal dingen laten zien. En dit is misschien wel de belangrijkste, de protectionistische wegvervoermarkt. En wat wil dat nou zeggen? Nou, eigenlijk, stel je hebt een bedrijf en je wil je goederen laten transporteren, is het heel moeilijk om te kiezen voor bijvoorbeeld een transportbedrijf uit, zeg maar wat, Polen. Dat wordt heel erg beperkt. Terwijl dat misschien wel de beste manier is om goedkoop je spullen te kunnen laten transporteren. Maar daar zitten dan allerlei, nou ja, moeilijkheden tussen om dat voor elkaar te krijgen. Dat zijn dus eigenlijk belemmeringen voor handel op zowel mondiaal gebied als nationaal / supranationaal gebied. Hier kun je ze nog eventjes zien. Met name bijvoorbeeld douaneautomatiseringssystemen, hier nummer 6. Dat is echt een probleem. Denk je, één Europa, we hebben dezelfde regels, we hebben dezelfde afspraken. Blijkt dat bij elke voormalige grensovergang waar een vrachtwagen doorheen dan moet, de controlesystemen anders functioneren. En in Duitsland moeten ze een enorme hoeveelheid belasting betalen. In Nederland niet, maar hier zijn de rijtijden dan weer anders. Nou ja, enzovoorts. En toch zou er een voordeel moeten zijn, want we hebben te maken met vrijhandel. In Europa tenminste. We hebben een vrij verkeer van producten, van goederen en van mensen. En dat is vastgelegd in het verdrag van Schengen. Waarom hebben ze dat gedaan? Efficiency zorgt ervoor dat je je productiefactoren kunt verbeteren. Specialisatie. Land A maakt product X en land B maakt product Y. En samen kunnen ze elkaar aanvullen, waardoor je afzetmarkt groter wordt. Je kunt meer plaatsen vinden waar je je goed naartoe brengt. Concurrentie, ik zei het al, dat wordt gestimuleerd, want dat zorgt ervoor dat A producten beter kunnen worden, maar ook de prijzen gaan dalen. Want ja, als jouw bedrijf de meeste producten kan verkopen, is dat natuurlijk heel aantrekkelijk. En het voorkomt handelsoorlogen. En misschien dat je je daar nog iets van kunt herinneren. In de tijd dat Donald Trump president was van de Verenigde Staten, heeft hij een handelsoorlog gestart met China. Wat deed hij daar? Hij wilde Amerika als eerste hebben. Dus alle productie moest weer in Amerika gaan plaatsvinden. Dat was niet echt handig, want dat zorgde natuurlijk voor dat de prijzen enorm gingen stijgen. En voorkomt specialisatie, het voorkomt kwaliteitsimpulsen, enzovoorts. Op het plaatje zie je eigenlijk wat er in Europa op dit moment een beetje gebeurt. Hoewel ook bij die personen iets aan de hand is. Hebben jullie meegekregen dat Duitsland weer grenscontroles heeft ingesteld? Dus het kan zijn dat als je van Nederland naar Duitsland wil, dat je dan aan de grens wordt staande gehouden en je paspoort moet laten zien. Voor goederen is het heel moeilijk. Dat moet allemaal gecheckt en gecontroleerd. En dan willen ze ook nog kijken of niet stiekem een paar illegale migranten achter in die vrachtwagen zitten. Terecht, maar het voorkomt vrijhandel. Bij echte vrije handel wil je geen grenzen. En dat begint bij Foreign Direct Investments. En dat denk je van, wat zou dat nu zijn? Stel je voor, Philips, grote Nederlandse multinational, wil investeren in een bedrijf in China. Omdat zij weten dat zij in China heel goed in staat zijn om een product dat
Philips op de markt wil brengen, kunnen maken. Maar dat daar wel eerst kapitaal voor nodig is. Wat doen we? Philips investeert in dat bedrijf in China. Investeert direct in de productiecapaciteit of in de kennis of in ieder geval wat ze nodig hebben. En dat zorgt er dan voor dat voor Philips het heel aantrekkelijk wordt om daar dat product te gaan laten maken. Soms openen ze zelf een vestiging, soms nemen ze belang in een bedrijf dat al bestaat. Daar gaan ze dan mee samenwerken. En dat is natuurlijk weer mooi, want er zijn ook toeleveranciers nodig. Hè? Bedrijven die onderdeeltjes maken die het eindproduct nodig hebben. Dat betekent dan dat je uiteindelijk weer meer handel krijgt. En een land als China wil dit natuurlijk heel graag. Ze hebben niet voor niks langs de oostkust bij de grote steden wat ze noemen speciale economische zones aangelegd. Dat zijn gebieden met relatief weinig regelgeving, relatief lage belasting. Om van die foreign direct investments vanuit het buitenland binnen te krijgen. En dat is best goed, want daardoor stimuleer je de handel. En zorg je er ook nog eens voor dat de economische contacten tussen landen verbeteren. Dus hier heb je veel minder te maken met handelsbelemmeringen. Dus dat is een positieve ontwikkeling. In sommige gevallen heb je te maken met landen die, laten we zeggen, minder ontwikkeld zijn. En dan komt er een begrip voorbij, dat noemen ze ruilvoetverslechtering. En dit is gewoon 100% economie. Stel je voor, je hebt een handelsnetwerk, twee landen. Ik neem als voorbeeld Nederland en België handelen met elkaar. Maar je moet steeds meer van jouw eigen product gaan verkopen aan België of gaan ruilen aan België om dezelfde hoeveelheid van het product dat jij daar vandaan importeert te krijgen. Dat betekent dat jouw ruilvoet, dus de balans zeg maar tussen import en export, steeds meer scheef komt te liggen. Het wordt voor jou steeds duurder. En op het plaatje zie je bananen en een chipmachine. Als die bananen en die chipmachine evenveel waard zijn, dan betekent het dat je ruilvoet niet verslechtert en niet verbetert. Die is mooi stabiel. Maar dat kan natuurlijk anders lopen als er een hele slechte oogst is geweest en de hoeveelheid bananen met 50% is afgenomen. Dat betekent dat die bananen ineens duurder worden. Dus dat betekent dat het niet één machine voor 3 trossen bananen is, maar dat misschien wel één machine voor 1 bananentros is. Dat is niet aantrekkelijk, want dat betekent dat die bananen ineens veel meer waard zijn geworden. En dan heb je te maken met ruilvoetverslechtering. En dat is wat je kunt zien op de grafiek. Je ziet hier heel duidelijk dat ten opzichte van het vorige jaar in 2009, en dat was de opmars naar de crisis die in 2011 zijn hoogtijdagen vierde, dat hier sprake is van een procent afname. Dan denk je, een procent, dat is nog niet zoveel. Het is relatief duur, een procent over een totale export van een paar miljoen. Dus dat heeft invloed op de manier waarop producten de wereld overgaan. En nou heb ik dit een raar voorbeeld met een tros bananen en een chipmachine. Maar dit kan ook gaan om de totale import en export van en naar een land. En dan heb je een soort handelsbalans te pakken. Het gaat erom van oké, hoeveel producten moeten wij exporteren om voor hetzelfde bedrag dezelfde waarde aan andere producten te kunnen importeren. En daarom zijn we de productieketen gaan transporteren of verplaatsen of veranderen, moet ik eigenlijk zeggen. Vroeger was het zo dat producten gemaakt werden op de plaats waar ook de grondstof was. Dus in Nederland hadden we schapen en de wol daarvan werd in Nederland verwerkt tot kleding. Je moet je even voorstellen dat voor de Tweede Wereldoorlog in Nederland praktisch iedereen met wollen kleding liep. Want katoen was er nog niet zo heel erg veel. In de jaren 30 had je wel wat katoen, maar dat was kostbaar. Waar kwam die katoen vandaan? Uit India. Wat gebeurde er? Je had in eerste instantie de katoenteelt. En in dit geval hebben ze Kazachstan als land genomen waar die katoen vandaan kwam. Prima.
Maar van katoen alleen heb je nog geen shirt. Dus daar moeten eerst garen van gemaakt worden. De garenspinnen gebeurt in Turkije. Daar heb je de mensen die dat kunnen. Vervolgens moet het geverfd worden. Dat ging naar Taiwan. In Taiwan worden de stoffen geverfd in de kleur zoals ze uiteindelijk in je kleding worden. Dan moeten ze vervolgens in elkaar gezet worden. Waar doen ze dat? Nou, dat moet ergens gebeuren. In dit geval in Polen. Frankrijk levert weer accessoires. Dan wordt het uiteindelijk in de Filipijnen in elkaar gezet. En dan verkocht in Nederland. Zo zie je maar weer dat er een enorm heen en weer gereisd is tussen de productiefaciliteiten en het uiteindelijke verkooppunt. En dat doen ze niet voor niks. Wat zou de belangrijkste reden zijn waarom we dit doen? Waarom doen we dit niet allemaal in Nederland? Exact. Het gaat hier altijd om de prijs. Het is het goedkoopste om het op deze manier te doen. Ondanks het feit dat je heel veel transportkosten hebt. En in dit plaatje hebben ze dan ook nog neergezet dat in Nigeria de tweedehands broek uiteindelijk nog eens terecht komt. Dat is misschien een beetje vreemd om die hier in te zetten, want dat heeft niet zoveel met de productieketen te maken. Maar dit geldt niet alleen voor de productie van kleding. Dat gebeurt eigenlijk met alles dat wij kopen in de winkel. Het zou zomaar kunnen zijn dat de verpakking van een zak chips gemaakt is in een lage lonenland. Dat zou zomaar kunnen. Die komen weer naar Nederland aan. De aardappels worden in Zeeland geoogst. De chips die worden gemaakt in Polen. En ze worden in Nederland verkocht. Dat soort dingen. Hetzelfde geldt voor chocola. Wij hebben geen cacaobonen in Nederland. Waar komen die dingen vandaan? Uit Zuid-Amerika. Soja. We hebben heel veel landbouw in Nederland waar soja voor gebruikt wordt voor veevoer. Soja groeit niet in Europa, maar alleen in Brazilië. Dus wij importeren soja vanuit Brazilië om ons vee te voeren. En vervolgens wordt ons vee niet in Nederland opgegeten, bij wijze van spreken, maar geëxporteerd naar Italië. Want daar verdienen we er meer aan. Productieketen. En tegenwoordig zie je dus dat onderdelen van een product verspreid over de hele wereld worden gemaakt. En niet alleen in het land waar we het kopen. Dat is productieketen. Hier zie je hem. Je zou eens eigenlijk moeten kijken van hoeveel kilometer er hier tussen zit. Het reist echt de hele wereld over. Dus dat is enorm veel. Ja. Dat noemen ze, dat veranderen van die productieketen, de nieuwe internationale arbeidsverdeling. En je ziet dus dat elk deel van de wereld eigenlijk een nieuwe taak toebedeeld krijgt voor hetgeen wat ze maken. Vroeger, voor 1970, was het zo dat de periferie grondstoffen leverde. Dat was in die tijd Afrika, Azië, Zuid-Amerika. En de productie die vond plaats bij ons. Totdat we dat gingen outsourcen. Dus toen gingen we de productie verplaatsen naar lage lonenlanden. En dat is wat nu het geval is. Multinationals die vestigen zich in landen als India, in Vietnam. En vooral in landen die in de semi-periferie zijn. Dus niet in de allerarmste landen, maar in landen waar productie mogelijk is. Landen die bijvoorbeeld in de industriële sector actief zijn. Daardoor blijft het design en het ontwerp en het bedenken van producten in handen van multinationals uit de westerse wereld. Maar de productie gebeurt goedkoop in Bangladesh, India, in China. Maar dit heeft ook directe invloed voor de landen waar die productie plaatsvindt. Daar wordt het verschil tussen arm en rijk steeds groter. Heeft iemand een idee hoe dat komt? Hoe komt het dat het verschil tussen arm en rijk in China bijvoorbeeld veel groter is geworden? Tussen mensen. Waarom het verschil tussen arm en rijk, bijvoorbeeld in China, als gevolg van die nieuwe internationale arbeidsverdeling zoveel groter geworden is. Dus moet je niet te moeilijk overdenken over zo'n vraag. Mensen zijn gewoon rijker geworden. Op het moment dat zij voor een multinational konden gaan werken, betekende dat betere arbeidsvoorwaarden, meer salaris. En de boer op het platteland is nog steeds arm. En dat zorgt er dus voor dat gedeelte van zo'n land zich kunnen gaan ontwikkelen en gedeelte van een land achterblijven,
Nou, dat past weer bij het begrip van de vorige les, fragmentarische modernisering. Dus je ziet dat de invloed van westerse landen nog steeds heel erg groot is. Nou, en dan de laatste. Als gevolg van al dat verplaatsen van goederen over de wereld, verplaatst zich ook kapitaal, ofwel geld, over de wereld. En dat komt natuurlijk omdat de productie en verkoop van een bepaald goed, van een product, niet meer in één land plaatsvindt. Sterker nog, jullie boeken op je tafel, die worden niet eens meer in Nederland gedrukt. Die komen uit China. En daarom duurt het vaak zo lang voordat ze er zijn. Maar dat is een ander verhaal. Maar dat betekent wel dat de uitgever de drukkerij in China moet betalen. En dat is een kapitaalstroom. He, er stroomt geld van wat jullie hebben betaald voor dat boek via de uitgever in Nederland, die daar natuurlijk een heleboel aan overhoudt, naar de drukkerij in China. En daar wordt je boek gedrukt en het wordt vervolgens weer teruggestuurd naar Nederland. Nou, dat zijn kapitaalstromen. Maar kapitaalstromen kunnen natuurlijk ook veel groter zijn als je met multinationals te maken hebt. Denk maar aan een multinational als Unilever, dat voedselproducten verkoopt over de hele wereld, maar het hoofdkantoor zit in Europa. Dan weet je al hoe laat het is. Dat betekent dat die kapitaalstromen everywhere zijn. Dan krijg je zo'n beeldje zoals dit plaatje ziet. Een soort massale uitwisseling tussen Nederland, Groot-Brittannië en alle andere landen die een rol spelen in de economische ontwikkeling van zo'n bedrijf. En dat is eigenlijk het hele verhaal. En dat is echt, we hebben het hier over 100% economische globalisering. Want wat zie je hier? Geld blijft niet meer binnen de landsgrenzen. Geld gaat overal naartoe. En daarmee beïnvloeden wij als centrumland, als relatief rijk land, andere landen op aarde. Ja.